Hey, hallo. Het is weer bijna het einde van de vakantietijd. En dan breekt weer de tijd aan dat eigenlijk alles weer zo'n beetje normaal begint te worden. Bijvoorbeeld ook het muziek maken. Misschien heb je al een beetje moeite om er weer in te komen, om je draai te vinden. In ieder geval, een van de vragen die mij vaak bereiken, dat is: hoe begin ik nou mijn solo? Nou, je hoort hier een van mijn grote helden, Sony Rollins. Dit bekende album, de saxophone Colossus. En ik vind het begin van zijn solo vind ik altijd heel inspirerend. Het tweede rondje van de melodie. Dus ik zoek altijd mijn inspiratie in opnames. Nou, en nu gaan we even luisteren hoe hij zijn solo opbouwt. Eigenlijk met twee nootjes. Een heel eenvoudig ritme. Nu begint het tweede rondje. Hij heeft eigenlijk in het eerste rondje, het eerste chorus, heeft hij eigenlijk veel met twee noten gedaan. Tidam, pidam, pidubidam. Daar heeft hij eigenlijk steeds iets aan vastgeplakt. In zijn tweede rondje borduurt hij daarop voort. Voordat we daar naar gaan luisteren, weet je waarom dat nou zo sterk is om dat op die manier te doen? Nou, je creëert een zekere verwachting in je solo en je geeft jezelf eigenlijk ook ruimte, omdat je het idee eigenlijk helder hebt en je hoeft niet alles vol te spelen. Dus dat is een super goed begin om je solo te beginnen, om zo met motiefjes te werken die je uitbouwt. We gaan nog even naar het tweede chorus luisteren. En nu is eigenlijk het moment aangekomen dat hij lekker de glijbaan afgaat en lekker gaat improviseren. Een ander goed voorbeeld, dat vind ik dit album, dat van Cannonball Adderley in 1963 nam hij het op. In Rio, de bossa plaat. En ik laat je even Corcovado laat ik je horen. Waarschijnlijk ken je het stuk wel en dan gaan we even luisteren hoe hij zijn solo begint. Dat lijkt namelijk erg veel op de techniek die Sonny Rollins ook gebruikte. Hier komt hij. Enzovoort. Nou, je hoort dat hij in het begin ook heel vaak herhaling speelde. Hij gebruikte die ta-da-dam. Hij kwam heel vaak op die noot uit. Dat komt natuurlijk ook omdat die in de melodie zit. Maar hij plakt er steeds een ander stukje voor. En soms wisselt het akkoord waardoor hij die noot eventjes moet aanpassen. Nou, echt een hele mooie manier om je solo mee te beginnen. In het volgende filmpje ga ik met een bekend stuk van Horace Silver ga ik dat zelf voordoen en dan geef ik jou tips hoe je dat ook kunt doen. Dus ik zie je graag in het volgende filmpje.